House, techno, gabber. Dancemuziek is al 30 jaar lang een belangrijk onderdeel in het Rotterdamse nachtleven. Museum Rotterdam heeft in de expositie Party People de verhalen van verschillende Rotterdamse DJ's vastgelegd. En wij gaan er een paar laten zien. En de Mystic Beliefs is een elektronica duo uit Rotterdam. Niet met draaitafels laten zij de dansvloer zweten, maar met knopjes en toetsen. Het heeft gewoon iets om met knopjes te spelen en te draaien. Dat heb ik altijd heel erg leuk gevonden. Het klinkt gewoon altijd heel dik. Analoge gear, ik weet niet, het is iets magisch. Nou, dit is eigenlijk de kist die wij eigenlijk altijd meenemen als wij ergens live spelen. Ja, in principe is het zo dat de modulaire synthesizer ook gewoon een synthesizer is die je dan eigenlijk zelf samenstelt. Door de onderdelen apart te kiezen en deze hierin te plaatsen. En hierdoor kan je dus hele unieke geluiden eruit krijgen. Het voelt toch een beetje alsof je iets futuristics aan het doen bent of zo. Ja. Dat is denk ik wat mij wat het aantrekkelijk maakt voor mij. En het is ook een stukje nieuwsgierigheid, denk ik. Dat op het moment, ja, ik denk dat je als vanaf. Ja, jongs af aan altijd wel had gehad, wat gebeurt er als ik hier aan braai of dit knopje bijvoorbeeld indruk? Als we live optreden, dan is het wel echt de dansvloer gericht. En dan letten we ook erg op wat het publiek, hoe het publiek reageert. Dus in de studio gaat het alle kanten op natuurlijk. Het is gewoon wat je op dat moment voelt, maar maak je, toch? Ja, precies. Het kan gewoon heel mooi, melodieus. Kan natuurlijk ook gewoon naar keihard beuken gaan, inderdaad. Als je in een duo optreedt, dan is het ook makkelijker natuurlijk, omdat je de taken kan verdelen. En het is ook gewoon wat gezelliger dan in je eentje. Het overal heen gaan. Ja, dat is wel zo, toch? Net zoals dat je bijvoorbeeld bij een live band dan zeg maar een jam hebt, dat ze op elkaar inspelen, kunnen we dat ook zeg maar doen met onze elektronische apparaten. En ik denk dat als ik zelf bijvoorbeeld perform, dan kan ik één minder apparaten bedienen dan ik zou willen, zeg maar. En word je niet verrast door dingen die iemand anders doet, want jij weet zelf wat je gaat doen. Tegenwoordig doe ik heel vaak de drums en een sampler bedienen. Ja. En Lin doet de synthesizers, maar voorheen was het andersom. En we heel af en toe midden in de live set bedenken opeens van hey, laten we even ruilen van apparaten. En dan wisselen we gewoon om en dan... Ja. Speelt Lin opeens de drums. Want heb je bijvoorbeeld een idee, denk ik, dit gaat echt tof zijn. Van, ga even weg, ik wil even deze bespelen bijvoorbeeld, weet je. Parkzichttapejes van mijn oom. Heeft hij me ooit gegeven, dat was super vet natuurlijk. Ja, deze komen echt straight out the 90's natuurlijk. Ik weet niet precies de datum, maar... uit de gloriedagen van Parkzicht, zeg maar. Maar ook als je die muziek hoort, dan verplaats ik me zeg maar automatisch al in dat moment. En dat je dan daar bent en dat je dan iedereen zeg maar ziet reven. Je voelt en hoort het ook gelijk, omdat je het ook misschien in documentaires hebt gezien. En dan, ja, precies. Het voelt gewoon alsof ik daar gewoon gelijk ben op het moment dat ik dit hoor. Hoe zien jullie de toekomst? We willen gewoon muziek maken en ermee optreden, blijven maken inderdaad. En dat we daarmee ook gewoon... de wereld denk ik ook gewoon zien. En dat we ook gewoon onze eigen muziek de wereld inbrengen. En misschien denk ik ook wel een beetje Rotterdam weer op de kaart zetten. Ja, weer opnieuw belichten inderdaad. Ja. Ja. Ik ben toch ook wel trots of zo. Ja, het is best wel gek, want je bent er gewoon geboren. Je kan er niks aan doen, maar je bent toch wel heel trots dat je dan Rotterdam bent. Ja, zeker. Ik ben ook altijd wel trots op de stad. En ik merkte het heel erg toen ik niet in Rotterdam werkte, dat je dan weer terugkomt en dan zie je de skyline en dan denk je, ja, dit is gewoon mijn stad, denk ik. Nou, zo een beetje. Dit en nog veel meer andere verhalen uit de Rotterdamse dance scene op de expositie Party People in Museum Rotterdam. Nog tot eind juli. Tot ziens op de dansvloer. En een van de eerste DJ's die ik live in de club hoorde was Peter Slaghuis in Rotterdam in de Blue Tequin. En dat was echt een
openbaring. Die was echt met drie draaitafels bezig. En stukjes van platen door elkaar aan het terughalen. Weer erin aan het gooien.